I got your number written on the back of my head. I got your number written on the back of my head. I got your number. Goedemorgen, mevrouw. U spreekt met Jelle Warmoes van de stad Openbare Ruimte. Ik heb een vraag voor u. Het duurt maar een klein minuutje. Hebt u even een minuutje met mij? Ja, zeg maar. Wel, kijk, wij gaan binnenkort het voetpad heraanleggen in uw straat. Ja. En nu zijn er 2 periodes waarin dat kan gebeuren. Namelijk de herfst van 2014 of de zomer van 2014. Ja. En u hebt als bewoner van die straat hebt u het recht om uw voorkeur te uiten wanneer dat zou gebeuren. Ja. Bent u bereid om eventjes mee te delen wanneer u dat graag zou willen laten gebeuren? Ja. Ja, dan ga ik u even doorverbinden met de registratie daarvan. Hè. Een klein ogenblikje, hoor. Bedankt alvast, hè. Ja, dat is geen probleem. Oké. Godverdomme. Echt zo nog eens, hè. Allee, zeg. Hallo? Hallo? Ah, oei, sorry, er is iemand... Ja, sorry, het is hier met de muzikant. Van de wachtmuziek. Ja, nee, ja, sorry hoor, dat ik wat fouten speel, maar ik zal even verder proberen te spelen op het moment. Wacht. Goddomme, het is echt mijn dag niet vandaag. Jezus. Ja, sorry hoor, er komen heel veel klachten van de wachtmuziek tegenwoordig. Ik doe maar mijn best, het is de eerste keer dat ik het moet doen, dus ja, dat is niet erg. ja, sorry hoor, maar zou u mij een plezier willen doen als u zelfs terug wordt doorverbonden met meneer Warmoes, zou u dan alsjeblieft iets positiefs kunnen zeggen over de muziek, want anders verlies ik mijn job. Ja, dat is geen probleem. Oké, dank u. Ik probeer verder te spelen, dank u. Hallo mevrouw, met Jelle Warmoes terug hier, hè? Ja. Zeg, het is blijkbaar heel druk bij de registratie, want ik krijg de oproep constant terug. Mijn excuses voor het lange wachten, hè? Ja, dat is niet. Nee, want wachten is niet plezant natuurlijk. Maar ik ga het toch nog eens proberen, hoor. Ik ga mijn best doen. Mag ik u eventjes vragen, was u tevreden over de wachtmuziek? Want het is een nieuw concept dat wij uitproberen. Ja. Ik vond het heel in orde. Ah, oké, dat is goed. Want we hebben wel wat klachten gehad, maar u bent tevreden. Ja. Oké, goed. Ik doe mijn best dat u niet te lang moet wachten, hè. Een klein ogenblikje nog, hoor. Oké. Hallo? Hallo, ja? Ah, u bent terug. Ja, oké. Ja. Is het oké dat ik er een beetje bij zing ook? Ja, doe maar. Ik doe mijn best hoor, sorry hoor. Hebt u een verzoeknummer anders? Nee, kies maar eens. Oké, dank je. 1, 2, 3. Josie's on a vacation far away. Come around and talk it over. So many things that I wanna say. You know I like my girls a little bit older. I just wanna use your... Vind je het een beetje goed? Ja, het is in orde. Amai, echt fantastisch dat u even... dat u het goed vindt. Wacht, dan ga ik een nummertje voor u spelen. Wacht. Een lieve beller die wacht en luistert, maar elke seconde kan het gedaan. Hallo mevrouw, het is hier met Jelle Warmoes terug opnieuw. Zeg, ik raak echt niet binnen, hoor. Maar het lijkt me gewoon verstandig dat ik uw keuze noteer en dan zal ik het gewoon doorgeven straks. Is dat goed voor u? Ja, dat is in orde. Oké, dus wat is uw voorkeur? In de herfst. In de herfst. Oké, ik Ja. noteer herfst. Goed zo. Hartelijk dank hè, voor het wachten. Hè. Ik geef het door, hoor. Oké, bedankt. Bedankt, dag. We hebben ons weer belachelijk gemaakt op de tv. Redelijk.